De vlag van de Nederlandse Antillen wordt voor de allerlaatste keer gestreken. En dan kan hij netjes opgevouwen naar het museum. Vanaf vandaag bestaan de Nederlandse Antillen niet meer als land binnen ons koninkrijk. Goedenavond. Ja, dat Koninkrijk der Nederlanden ziet er vanaf de afgelopen nacht anders uit. De Nederlandse Antillen bestaan niet meer. Nou ja, dat wil zeggen natuurlijk, als land bestaan ze niet meer. Dat is een belangrijke verandering voor de mensen op de eilanden en natuurlijk ook voor ons hier in Nederland. En dus waren kroonprins Willem-Alexander en prinses Maxima daar ter plekke aanwezig. Want vanaf vandaag zijn er andere verhoudingen met Nederland voor de 5 eilanden in het Caribisch gebied die de Antillen vormden. De bovenwindse eilanden, Sint Maarten, Saba en Sint Eustatius, en de benedenwindse, Bonaire en Curaçao. Aruba kreeg al in 86 een andere status. Hoe zit dat precies? Het Koninkrijk der Nederlanden bestond tot nu toe uit 3 landen. Nederland, Aruba en de Nederlandse Antillen, waarin 5 eilanden verenigd zijn. Vandaag, op 10 oktober 2010, verdwijnen de Nederlandse Antillen als land binnen dat koninkrijk. Curaçao en Sint Maarten worden aparte landen. Bonaire, Saba en Sint Eustatius worden gemeenten van Nederland. En daarmee bestaat het koninkrijk nu uit 4 landen. Nederland, Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Nou, dat is vannacht uitbundig gevierd. In Willemstad onder meer. Op Curaçao, daar zat wat we tot nu toe noemden de Nederlandse regering, de regering van de Nederlandse Antillen. Het grootste afscheid is wat wij vanavond nemen. Het afscheid van het land, de Nederlandse Antillen. Maar het heeft natuurlijk ook een keerzijde. Want vandaag, straks, wordt geboren het land Curaçao. En is dat niet waar wij voor gekozen hebben? Dat is toch wat wij wensten? Het nieuwe land Curaçao. En daarom van mijn kant een uitnodiging aan een ieder die hier aan wil voortbouwen. Om een bijdrage te leveren aan de groei en de bloei van dit nieuwe land Curaçao. Viva Sint Maarten! Viva Bonaire! Viva Saba! Viva Sint Eustatius! Y viva Curaçao! De commandant zal nu toestemming vragen aan de minister-president van de Nederlandse Antillen om de vlag van de Nederlandse Antillen te mogen strijken. We krijgen bezoek.
Voor het eerst nu rechtstreeks satellietcontact met het zelfstandige land Curaçao in Willemstad. Gerry Eikhoff. Gerry, dat zag er indrukwekkend uit. Is het ook nog een beetje een Caribisch feestje geworden? Nou, als je met een Caribisch feestje bedoelt een salsa-party, nee, dan moet ik je teleurstellen. Het was eigenlijk wat je zag, vooral een plechtig feest. Een beetje stijf, een beetje sober. Premier Schotten van Curaçao, de nieuwe premier, had daar ook op aangedrongen. Soberheid. Hij vindt dat de Curaçaoenaren hun geld en hun energie wel beter kunnen gebruiken. Daarvoor zijn de problemen groot genoeg. Wat mij opviel was dat bij het strijken van die Antilliaanse vlag, die toch meer dan een halve eeuw heeft gewapperd, dat er werkelijk geen traan werd gelaten. En dat eigenlijk het enige enthousiasme dat onder het publiek te merken was, dat ontstond. Groot gejuich toen de nieuwe Curaçaose vlag in top werd gehesen. En eerlijk gezegd denk ik dat de vieringen op de andere eilanden ongeveer soortgelijk zijn verlopen. Ze telt daarbij op, Gerry, al die jaren van getouwtrek, ups en downs, geharrewar aan de vergadertafels. Willen de mensen op de eilanden deze constructie echt? Weet je wat het is? De mensen kijken ernaar, ja, ik zou zeggen, met zorg en hoop. Hoop omdat ze denken dat de nieuwe staatkundige structuur echt kansen biedt, echt een uitdaging kan zijn, echt een nieuwe start kan zijn. Maar zorg omdat ze vrezen dat de staatkundige structuur dan wel verandert, maar de politieke cultuur niet. En die politieke cultuur is eigenlijk op al die eilanden er eentje geweest van een elite die elkaar de bal toespeelde zonder oog te hebben voor de werkelijke problemen van de bevolking. Het is vervelend om te zeggen, maar er zijn gevallen bekend van bestuurders die zich tijdenlang vooral bezig hebben gehouden met de vraag wie van hen gewoon een dure dienstauto kreeg en wie een dienstauto met chauffeur. Ja, en dat schiet natuurlijk niet op. Nou, wat je ziet is dat op de meeste eilanden toch weer dezelfde namen, dezelfde families aan de macht komen. Eigenlijk is wat dat betreft de hoop op Curaçao nog het grootste, want die Gerrit Schotten, de nieuwe premier hier, dat is echt een nieuwkomer. Een jaar geleden was hij nog zakenman. Hij heeft meermaals laten blijken dat hij de problemen onderkent, ook die van de politieke cultuur. En de verwachting is nu, de hoop is nu in elk geval, dat hij het land gaat besturen op dezelfde zakelijke en efficiënte manier als waarop hij dat altijd zijn eigen business heeft gedaan. Dus dat zou een grote verandering zijn. Als jij nou andere grote veranderingen zou moeten noemen voor de mensen, wat zijn dat dan? Nou ja, voor die eilanden die gemeenten worden is het zo dat die natuurlijk in de loop der jaren steeds meer op Nederland zullen gaan lijken, omdat ze de Nederlandse wetten krijgen. En dan moet je bijvoorbeeld denken ook aan de wet op het gebied van onderwijs. Het onderwijssysteem zal geherstructureerd worden naar een Nederlands model. En dat geldt ook voor het zorgstelsel. Daar zijn de mensen erg blij mee. Maar er zijn ook een aantal wetten uit Nederland waar ze nogal tegenop zien. Terwijl de landen die zelfstandig verder gaan, Curaçao en Sint Maarten, die zullen hun eigen weg volgen. Hopen met name daar economisch beter van te worden. Terwijl dan weer op Sint Maarten toch wel de bedenking is dat die politici die kansen misschien binnen de kortste keren weer zullen verprutsen. De afgelopen week zijn we hier wat rondgereisd. We zijn gegaan naar Sint Eustatius, een nieuwe gemeente, en naar Sint Maarten, wat ik al noemde. Ik zou zeggen, kijk even mee naar een impressie. Sint Eustatius is alleen te bereiken met het kleine propellervliegtuigje dat 6 keer per dag een vlucht uitvoert. Toch vrezen de inwoners dat ze binnenkort zullen worden overrompeld door Nederland. En dan niet door toeristen of andere nieuwe landgenoten, maar door de wetten van overzee. Eeuwenlang hebben de Statianen gezucht onder Zeeuwse en Hollandse kolonialen en slavenhouders. Nu moeten ze buigen voor de wetten over abortus, euthanasie en vooral het homohuwelijk. Want Sint Eustatius is dan wel de patroonheilige van familieverhoudingen, maar hier betekent dat traditionele verhoudingen. Men marrying to men, women marrying to women. For a small island like Statia, I don't think that's real good for the island. Toevallig vandaag in de lessen behandeld, omdat ik seksuele vorming geef. En de jongens die hadden het daarover. Toen zei ik van, je moet niet naar het stukje homo, we moeten kijken naar de rechten van de mens die daarin naar voren komt. En het moet ze uitgelegd worden. En als we dan toch Nederlandse wetten krijgen, willen ze ook de Nederlandse uitkeringen en andere regels. If we're going to get same-sex marriage and abortion, give me the right to have ganja without trouble to have my 5 grams. Give me the right to have 5 plants in my garden anytime without a problem. Op de terugweg met hetzelfde vliegtuigje naar het veel grotere Sint Maarten moeten de piloten tegen de storm in alle zeilen bijzetten. Sint Maarten gaat zelfstandig verder.
Veel mensen denken dat hun toerisme-industrie in principe sterk genoeg is om het nieuwe land boven water te houden, maar twijfelen aan de stuurmanskunst van de nieuwe regering. Grotendeels gevormd door de oude politici van voorheen, die dikwijls meer op elkaar dan de burgers letten. It's like children play. It makes us in St. Martin look like we don't know what we're doing. And I think that's why the Dutch politicians in Holland, they believe that we do not know what we're doing. So they're waiting for us to fail to come in and take over. De Sint Maartenaren zijn blij met hun zelfstandigheid, maar uit angst voor storm, tegenweer en andere koude douches vinden velen het een hele geruststelling dat het nog geen echte onafhankelijkheid is. Vanaf de eilanden met slecht weer overigens, daar zagen we ook. Inmiddels 2 gasten aan tafel. Glenn Helberg, voorzitter van het overlegorgaan Caribische Nederlanders in Nederland. En Gert Oost-Indie, directeur van het Koninklijk Instituut voor Taal, Land en Volkenkunde in Leiden. Meneer Helberg, als ik het u als eerste vraag. Wat is volgens u het belangrijke aan het veranderen nu van die verhoudingen tussen Nederland en de eilanden? Nou, belangrijk volgens mij is het de bestuurswisseling. We hadden tot nu toe in het Koninkrijk het land Nederlands-Antillen. En Curaçao bestierde eigenlijk de andere eilanden. En het eilandgebied Curaçao had 2 regeringslagen. Een eilandgebied en een land. En op het kleine eilandje waren dus 2 groepen die bepaalden wat er moest gebeuren op zo'n eiland. Dat is weg. En iets anders wat heel erg belangrijk is, dat we een grote schuldenlast hadden. En dat we nu met met een gezond financieel verhaal kunnen gaan beginnen om de eilanden een goede toekomst te geven. Ja, meneer Oost-Indie, wat is volgens u het belangrijkste? Wat er gezegd is, dat klopt. Dat is het belangrijkste, maar de grote vraag is natuurlijk, gaat het ook werken? En? Nou, dat is niet helemaal zo zeker. Wat je eigenlijk hebt gezien, je had die landlaag van de Nederlandse Antillen, er waren allemaal eilanden onder. Die landlaag is uitgetrokken en wat je nu krijgt, Nederland heeft direct een band met al die landen. Dat kan heel goed werken in die zin dat er nu allerlei mechanismen zijn ontwikkeld om te voorkomen dat dingen fout lopen zoals ze voorheen liepen. Dus de zorg die mensen in die reportage net hadden van, kunnen onze politici dat wel aan? Als ze niet aankunnen, dan zit Nederland met de neus bovenop. Ja, daar gaan we uitgebreid over praten in dit programma. Ja, we gaan ook stilstaan bij een aantal zaken. Om te beginnen is waar je niet meteen aan denkt. Als je erbij stilstaat dat er dus 3 gemeenten aan Nederland worden toegevoegd. Saba, Sint Eustatius en Bonaire. Wat gaat er dan eigenlijk gebeuren? Het hoogste punt van Nederland is niet meer de Vaalserberg, maar met 877 meter Mount Scenery op Saba. En dat is een vulkaan. Daar heeft Nederland er vanaf vandaag 2 van. Ook op Sint Eustatius ligt er 1, de Kwil. Beide vulkanen slapen al eeuwen. De kortste landingsbaan van de wereld ligt vanaf nu binnen onze grenzen, op Saba. De baan is slechts 400 meter lang. Er komen veel dieren en planten bij in ons land. Schildpadden, flamingo's en het koraal worden inheems. En met een pak Amerikaanse dollars op stap in eigen land kan voortaan ook. De Antilliaanse gulden verdwijnt op Bonaire, Sint Eustatius en Saba en maakt plaats voor de dollar. Ja, het gaat allemaal gebeuren, hè? Denkt u, meneer Oost-Indie, dat veel mensen in Nederland, Nederlanders, een idee hebben van wat daar allemaal nou verandert daar? Nee, de meeste Nederlanders absoluut niet. Ik bedoel, alle vragen die ik de afgelopen weken krijg is van, goh, nou begrijp ik dat Curaçao onafhankelijk wordt. Zeg ik, nee, ze worden niet onafhankelijk. Ze krijgen dan een iets andere status binnen het Koninkrijk. Oh, waarom willen ze dan niet onafhankelijk worden? Nou, om die en die reden, niet echt in hun eigen belang. Nee, dat weten de meeste Nederlanders niet. En wat zegt dat? Nou ja, dat zegt het is vervelend om te zeggen misschien, maar het zegt vooral dat het belang van alles wat hier verandert, vooral van Antillen, heel groot is. En voor Nederland helemaal niet zo groot. Als je kijkt ook naar de verschillen in bevolkingsaantallen. Wij hebben hier 16,5 miljoen mensen op de Antillen, bij elkaar 300.000. Het is totaal andere verhoudingen natuurlijk. Dus alles wat hier of onderling beslist wordt over die Antillen is vooral daar heel belangrijk. Ja, en is het dus zo, meneer Helberg, dat ze daar dus razend goed weten wat er precies allemaal verandert? Dat is niet het geval. Ik zei altijd, het is een bestuurlijke verandering. En het volk moet het nu gaan merken wat de verandering betekent. Hè? Want het volk kijkt ook met argusogen naar de politieke leiders. En de politieke leiders moeten nu vertrouwen gaan winnen bij de bevolking. Ik vind het erg belangrijk. Net zoals we hier merken in Nederland dat we vertrouwen willen hebben van onze leiders, hebben we dat daar ook. Belangrijk, wat meneer Oost-Indie net zei, is dat ze niet weten wat er gebeurt. Maar onze aanklacht is dat we in Nederland heel weinig weten van het Koninkrijk. In onze gebieden